U kijkt naar het weersjournaal van Weerplaza. We kijken naar de satellietfoto en we zien daarop veel bewolking vanochtend boven Nederland. En die bewolking trekt eigenlijk nauwelijks weg en blijft een beetje rondcirculeren boven Nederland. Het is niet al te dikke bewolking. Op veel plaatsen blijft het wel droog, maar het houdt in ieder geval wel de zon tegen. En er valt wel een enkele bui. Die buien zouden vanavond ook wat kunnen activeren, met name langs de Oostgrens. Misschien zelfs wel met een klap onweer erbij of wat hagel. Temperaturen gaan vanavond omlaag naar 12 tot 17 graden. Bij zee waait de wind vanuit zee. Daardoor koelt het daar wat makkelijker af dan in het binnenland. In de nacht liggen de temperaturen zo tussen de 10 en 12 graden. Mogelijk koelt het in het noorden van het land net iets meer af. Hier en daar een paar opklaringen. In het algemeen toch vrij veel bewolking. En het oosten van het land blijft ook in de nacht nog gevoelig voor buien. Nog steeds met kans op onweer. Morgenochtend in het noordoosten nog een enkele bui. Daarna klaart het van het westen uit op. Schijnt de zon een poosje en is het een tijd lang droog. Maar in de loop van de avond krijgen we toch weer te maken met hernieuwde regenval vanuit het zuidwesten. Met name het zuiden van het land zal daar gevoelig voor zijn. Kijkend naar de zondag dan zien we bewolking overheersen van tijd tot tijd. Valt er regen, toch wordt het 18 graden. De wind speelt wel een belangrijke rol. Die waait matig tot vrij krachtig uit het zuidwesten. Dan maandag nog weinig verandering van tijd tot tijd regen en het is vrij zacht. Dinsdag zien we de temperatuur terugvallen. Maar dat gaat wel samen met droger weer en ook met duidelijk meer opklaringen. De lange termijn laat het volgende plaatje zien: met een temperatuur die in eerste instantie wat daalt dinsdag en woensdag, daarna toch weer een licht oplopende tendens laat zien. In ieder geval is dat meer normaal voor de tijd van het jaar dan die 18 graden die we de komende dagen hebben. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.